Ben jij op zoek naar een verlichtingssetje voor jouw Traxxas TRX 4? Dan heb ik misschien wel een setje wat zeker goedkoper is als de originele. Dat is dit setje, dit kleine setje. Dat is zeker tussen de 20 à 30 euro. Dan heb jij in ieder geval al verlichting. Laten we eerst even kijken wat er allemaal in deze doos zit. En of het nou helemaal compleet is, want hier staat heel veel aangegeven. Net als deze lichtbalk. Nou, dat past sowieso niet in dit doosje, dus deze verwacht ik sowieso niet dat deze bij zit. En ook de verlichting hieronder, dat betwijfel ik ook of dat erin zit. Ik had sowieso al doorgekregen dat het sowieso de koplampen zouden zijn. En de achterverlichting en de knipperlichten. Ik heb zojuist op AliExpress gekeken nog voor de zekerheid voor de prijs. Maar hij is momenteel voor nog geen 20 euro. En dat zijn wel twee verschillende pakketten. Je hebt eentje van 20 euro, nog geen 20 euro, eentje van 28 euro. Maar dit is het goedkope pakket. En hierbij zitten dus de koplampen en de achterverlichting en de knipperlichten natuurlijk bij. Alleen, net als deze lichtbalk en de verlichting daaronder, die zit daar niet bij. Ik vermoed dat de verlichting van het dure pakket wel de verlichting aan de body aan de onderkant zitten. Maar ja, dat geeft voor mij nog geen echt meerwaarde. Voor mij is het eventjes wel leuk dat er in ieder geval gewoon verlichting in zit. En de koplampen en de achterlichten. Nou, zoals je al gelijk ziet, alles is ook al gelijk aangesloten voor je. Dus je hoeft het niet meer uit te zoeken. Het is één grote spaghetti. Nou, dit moet ik wel eventjes in het boekje gaan bekijken hoe dit nou echt helemaal in elkaar steekt. Maar ik heb de auto zelf ook wel eens al uit elkaar gehaald. En dan kan je waarschijnlijk ook makkelijk de koplampen gewoon eruit pakken. En al deze verlichtingssetjes ertussen plaatsen. Ik moet alleen nog even zoeken waar ik deze dan ga plaatsen. Maar volgens mij staat dat waarschijnlijk ook wel ergens in de beschrijving. Hier heb je in ieder geval de beschrijving. Het is eenmaal gewoon in het Chinees en het Engels natuurlijk. Niet in het Nederlands, maar ja, dat kun je ook niet verwachten van AliExpress. Maar ze hebben in ieder geval wel een mooie tekening gemaakt waar makkelijk alles duidelijk zichtbaar is. Dus de servo, de ontvanger, de ESC en hier de module wat er in ieder geval bij zit. Hier wordt ook in ieder geval allemaal aangegeven wat is. En zie ik in ieder geval ook al dat de remlicht ook al bij zit en zo. En het knipperlicht zou dan ook wel moeten knipperen, denk ik, als je naar links of rechts draait. Ja, nou, ik ben heel erg benieuwd. Zullen we maar eerst even de body eraf halen. En dan zullen we eerst alle bedrading, denk ik, maar gewoon vastzetten, denk ik. De mensen die mij in ieder geval volgen, ik heb een nieuwe camera, dus ik ben een beetje aan het testen met hoe alles werkt met mijn camera. Maar de bedoeling is in ieder geval dat jullie alles wat beter gaan zien, want ik had enkel alleen maar mijn action camera. En ja, die stelt zijn eigen niet scherp. Maar dit ding dus wel. Zodat jullie in ieder geval alles beter kunnen zien. Want elke keer als ik het dichtbij deed brengen, dan zagen jullie het niet. Maar het is juist de bedoeling dat jullie het wel zien. Zoals jullie zien, dit is in ieder geval heel fijn werk. En ja, zoals je ziet is dat heel mooi scherp. In het pakket zijn in ieder geval 2 stuurkabels met een vertakking eraan bijgegeven. Deze zijn in ieder geval voor kanaal 1 en 2. En er zijn nog 2 losse stuurkabeltjes bij. Ik kan zo in ieder geval niet zien, ja, waar die in ieder geval voor is. Nou, het meeste gaat allemaal via de ontvanger. Dus we moeten het ontvangerdoosje even openmaken. Ik hoop wel dat de kabels allemaal wel lang genoeg zijn. Want ja, neem aan dat ze daar wel over nagedacht hebben. Dus je ziet zit het al goed aardig vol. Dat komt natuurlijk omdat er meerdere kanalen worden gebruikt voor de versnellingen. Wat wij moeten hebben is kanaal 1, 2 en 3. Ik kan niet zeggen van ik haal er eerst eventjes eentje uit. Ofwel, het is even zoeken welke kanaal 1 is. Dan zal ik hem vanuit daar weer verlengen. Nou, in ieder geval altijd kleur bij kleur natuurlijk. Anders past hij ook niet. En dan stop ik deze wel gelijk terug. Anders moet ik elke keer gaan zoeken welk kanaal het nou was. Nou komt er wel gelijk weer meer kabel bij natuurlijk. Dus dat wordt wel steeds iets krapper. Kanaal 2 erin. Lekker proppen. Nou wordt hij wel echt heel vol. Ik weet niet hoe het gaat met de lichtsetje van Traxxas. Maar het moet wel allemaal net gaan. Maar hij zit wel echt mega vol. Nou, ik heb momenteel alleen kanaal 1 en 2 aangesloten.
Want kanaal 3 moet je eigenlijk ook nog aansluiten. Maar ja, dat is helemaal vol op deze receiver. En echte meerwaarde geeft ook niet. Want je kunt dan met een kanaal de gevarenlichten aanschakelen. Nou, dat geeft voor mij momenteel niet echt een meerwaarde. Het is ook niet mogelijk, denk ik. Want ja, er veel meer kanalen zitten niet op. Ja, kanaal 1 zou het misschien nog kunnen. Maar ik heb het even voorlopig even zo gelaten. Het is nou wel grappig om te zien. Kun je het al een beetje zien. Want als je stuurt naar rechts gaat het linker knipperlicht aan. Nou ja. Zoals je ziet, het werkt allemaal nog niet zo perfect als dat het eigenlijk moet zijn. Ik denk als je wel meer geld uit zou geven dat het wel allemaal voorgekoud is. Maar als ik nou rechts stuur gaat het linker licht aan. Dat is nog niet zo heel erg ramp. Maar ik vond het wel raar dat er net de lampjes uitgingen. Als je gaat rijden gebeurt er nog niks, maar als je rent heb je in ieder geval remlicht. Dat is in ieder geval wel grappig. Nou, ik weet niet precies hoe het zit met de verlichting dat die net uitsprong, maar het kan zijn dat de kabeltjes misschien een beetje los zaten. En ja, links en rechts, daar kan ik natuurlijk ook gewoon omdraaien eventueel. Nou, ik heb alle kabeltjes nou in ieder geval uit elkaar gehaald. Ik heb mijn stekkertjes even omgedraaid. Dat was het makkelijkste om links en rechts eventjes te onderscheiden. Want nou gaat hij gewoon, als je naar rechts draait, gaat ook gewoon het rechte knipperlicht gewoon aan. Het remlicht doet het ook allemaal perfect. En ik ben in ieder geval achtergekomen, ja, als je dus heel lang op naar rechts stuurt, dan kom je in een soort modus. Dan kan je je licht aanpassen op licht of gevarenlichten kun je ook aanzetten. Dus er zitten wel verschillende opties op. Dus dat is eigenlijk al meer opties als de standaard module die je kan krijgen via Traxxas. Dus dat is eigenlijk al wel een pluspunt in ieder geval al. Alleen ja, het aansluiten is iets minder. Maar goed, ik ben heel erg benieuwd als alles aangesloten is hoe het er dan uitziet. Ik heb in ieder geval alle lampjes in ieder geval al op de locatie gezet waar ze moeten komen. Ik moet straks alleen nog kijken waar ik dit ding kwijt ga. Ja, waar ik dat ding neer ga zetten. Maar in ieder geval, dat zal ik straks dus wel eventjes voor kijken. Ik zal eerst even alle lampjes gaan aansluiten op de locatie. En dan kan ik in ieder geval ook gelijk zien waar ik alle lampjes of waar ik alle kabeltjes ook moet neerzetten en moet vastbinden. Nou, hier is in ieder geval een deel van het achterlicht. Dat past eigenlijk ook allemaal wel perfect. Dan zou ik deze dan er nog achter moeten zetten, denk ik. En dan zou ik hem terug kunnen plaatsen. En dan past het weer net niet allemaal met die kabeltjes. Ja. Eens kijken hoe dat gaat. Nou, de achterlichten zijn in ieder geval gemonteerd. Dat zijn nog de makkelijkste, tenminste de makkelijkste. Hier hoef je het minst uit elkaar te halen. Hier is in ieder geval het gewone licht. En dan zie je in ieder geval het remlicht. En het knipperlicht. Zo, dus op het moment heb ik nou ook de koplampen erop gezet. Dat ging ook van eigens. Je moet hier alleen de sidescrews even losmaken en het middelste gedeelte dat gaat er dan ook af. En dan heb je in ieder geval ook weer koplampen. Ik ben in ieder geval van plan om dit setje misschien gewoon aan de body vast te maken. Dan het water wat er dan in zou kunnen komen, dat valt er dan ook weer gelijk uit. Dus dat is het idee dan. Nou, ik heb het eventjes zo gedaan. Dubbelzijdige tape, eventjes aan de body geplakt. Ik kon ook niet veel anders, want ja, deze kabeltjes die zijn zo kort. Dus ik moest hem wel aan de body maken. Want ja, als ik hem dan aan het frame zou vastmaken, dan zou ik de body ook niet meer los krijgen. Dit vind ik wel een beetje een dingetje. Niet echt heel erg professioneel. Ik heb er eventjes een tie ripje op gedaan. Maar ja, om hem hierin te krijgen, dat is ook niet mogelijk. Dus ja, hij hangt er altijd buiten. Is niet echt heel fijn, vind ik persoonlijk. Maar goed, het werkt wel allemaal. Dus ik moet een beetje opletten met water, denk ik. Dat is misschien ook wel een voordeel met dit. Als hier water op komt, dan loopt het er altijd uit, zou ik denken.
Nou jongens, ik kan je zeker zeggen dat het een succes is, deze verlichting. Want voor dit geld, ja, dat had ik eigenlijk niet verwacht dat dit allemaal zou kunnen. Het is alleen wel eventjes uitzoeken met het aansluiten en hoe je nou door het menu kan scrollen. Maar ik ben er in ieder geval achter gekomen hoe je er nou uiteindelijk in komt. Ik ben er nog niet helemaal uit, maar ik weet in ieder geval de basis nu. Mocht je deze verlichting ook hebben en je weet niet hoe je door het menu heen moet scrollen, dan snap ik dat wel, want dat is best wel lastig vinden. Want voor mij is het ook een beetje lastig geweest om het uiteindelijk achter te komen. Maar ik ben er in ieder geval achter gekomen en dat is door hier het stuurtje inhouden. En op een gegeven moment begint de verlichting te knipperen. En dan zie je dat de koplampen aanstaan, de normale witte koplampen. En die kun je zo uitzetten, nog een keer aan. Deze willen we aanhouden. Dan gaan we naar de volgende. Dat zijn de blauwe ledlampjes. Uit, aan. Die willen we allemaal zo aanhouden. Dus dan hou je hem ook weer vast totdat alles aangaat. En zo doe je dat dan. Dus je kunt ook voor kiezen om echt alleen maar de blauwe ledjes aan te doen. Hou hem weer eventjes vast. Koplampen uit. Volgende. Deze aanlaten, ja. Hou hem ingedrukt. En zo blijven de blauwe koplampjes aan. Tenminste, de angel eyes noemen ze het ook wel eens. Maar ik ben er wel achter gekomen, zodra je dan gas geeft, dan gaan de koplampen wel aan. Dus waar dat dan in ligt, dat weet ik niet precies. Maar ik ben in ieder geval wel al achter gekomen hoe dus de verlichting nu werkt. Dus heb je in ieder geval ook interesse in dit setje. Ik heb het dus hieronder in de beschrijving heb ik het linkje gestopt. Die jou dus naar de AliExpress site brengt. Waardoor je hem gelijk kunt bestellen. Dus nog een stapje hoger. Ik weet niet precies welke lampen er nou in zitten, maar volgens mij zitten daar wel de lampjes in die bij de sideskirts zitten, volgens mij. En niet het lichtbalkje naar mijn idee, maar ja, check het even zelf. Mocht je trouwens nog ideeën hebben voor een volgende video met deze auto misschien, ja, laat het mij in ieder geval maar weten hierachter in de reactie. Dan kunnen wij er in ieder geval naar kijken. En ja, lijkt me ook weer leuk om daar dan een video van te maken. Nou jongens, bedankt weer in ieder geval voor het kijken. De volgende video zal sowieso weer met deze auto zijn. Want dan gaan we naar het krallenparcours in Tilburg. Dus daar ben ik heel erg benieuwd. Want ja, die gasten daar willen mij in ieder geval overtreffen. Dat dit echt ook zeker een verslavende hobby is. Nou jongens, bedankt voor het kijken. En tot de volgende. Yes!